en yo kijkers voor een nieuwe video van Ninjago Nieuws.nl. Ik ben hier met het zwaard, de J-Blade. Ja, dus een J-Blade uit Legoland. Sorry dat het dit is, alleen dat is omdat je weet, als je zweet, dan gaat er dingen af. En ja, ik bedoel, ik heb best wel zweterige handen. Dus ja, heel erg goed, goede grip. Hier gewoon een knoopje. Hier nog een klein stukje. En dan nog ja, de J-Blade zelf. Ja, hij is eigenlijk anders dan in de serie. Want hij heeft een dragenkop. En verder is hij eigenlijk voor zoals roleplay. Zoals als je als Kai gaat van dat seizoen. Dan kan je deze meenemen. Dan heb je het gewonnen. Het ding is gewonnen. Maar dus ja, hele coole. En we gaan verder met het nieuwswaard. En die staat niet in de dinges, omdat die ja, een verrassing is. Want als jullie deze video zien, dan krijg je een beetje informatie die de andere kijkers niet krijgen als ze hier niet op drukken. Ik zet even het licht anders, want anders kan ik het niet zien. Maar Nexonite. Natuurlijk. Het Nexonite is ook van Lego. Ook een serie net als Tsushima, alleen Tsushima is gestopt. Dus dit is een nieuwe. Ik vind hem best wel goed. En het nieuwe seizoen gaat de ruimte in. En daar ga ik nog een video over maken. En over natuurlijk het nieuwe seizoen van Ninjago. Maar dit is heel erg cool met dit. Hoor maar. En dus ja, nog een Nexo-schild. Alleen die hoef je niet te scannen, want die krijg je gelijk aan het begin. Maar heel erg cool zwaard. Lijkt ook op de echte. Nexonite staat er ook op. Heel erg mooi gedaan en heel erg goed voor roleplay. Ik leg hem even neer en dat was de video. De volgende video die online komt is natuurlijk de video waar jullie allemaal op wachten. En dat is de piep. Dus ja, dag.